Dan zie je bij een gigantisch grote reuzenrad dat het omvallen zo de hele markt eronder lezen. Maar hij zal wel stevig geraast tegen. En ik steer maar de organisatie Extra Knal. Ja, dus wat leven in de brouwerij. Maar waarom dan een reuzenrad? Nou, Hilke van Puur, ja, die kwam daar mee. Die had daar onderzoek naar gedaan. Die wou graag een spektakel gaan doen in Drachten. Die heeft dat geïnitieerd, ons enthousiast gemaakt. Winnen er andere opties als een reuzenrad? Nou, in dit geval niet, want het was natuurlijk corona. We hadden allemaal ideeën en... toen op een gegeven moment kwam het reuzenrad te sprake, iedereen enthousiast en toen hebben we dat erin geknald en toen zijn we losgegaan. Winterwollen ideeën? Er zijn heel veel andere ideeën. IJsbaan zijn we wel mee bezig, dat werd toen op een gegeven moment afgelast, andere plannen. We hebben het voorjaar nog wel een hele leuke spaaractie kunnen doen hier in het centrum. Die gaan we dit jaar ook weer organiseren vanaf oktober tot en met december met een hoofdprijs van €10.000. Hilke Breeman, Dovis neemt als het idee bedenker. Hoe komt het dan op? Ja, ik ga een activiteitengroep. Dit binnen vier mensen die activiteiten bedenken. En ik ga in die groep op het grootste reuzenrad van Nederland naar Drachten te halen. Dus wat doe je dan? Dus just op Google. En de eerste de beste die erin komt, de grootste, die bellest. En ja, hij koer, Martin. Dus ja, dat is natuurlijk fantastisch. Dus helemaal geen connecties met de merken waaruit of met reuzenrad-exploitanten? Nee, nul connecties. Nee. En toen ik dat op het had, toen hadden we met jou op de tocht. Oké, hoe gaan we dat invullen? Hij kan komen. En dan het maanden van voorbereiding. En ja, wat je nou achter mij ziet, dat is het resultaat. Hij stiert en morgen kan hij dan los? Morgen kan hij los, ja. Morgen om 12 uur gaan we los. Ja. De opbrengst die gaat ik nog naar van de reuzenrad zelf, maar dat we doorbleven naar het centrum? Ja, dat gaat naar de ondernemersvereniging HNI. Daar komt het yield eigenlijk binnen. En ja, van dat yield gaan we weer fantastische mooie nieuwe evenementen betinken en delzetten. Wat zou je nou nog heen kennen, een reuzenrad? Ja, betink het maar. Hè. Dus daar gaan we straks weer eens terug de ruimte in om nieuwe plannen te betinken. Ja. Ja, en we binnen mijn fjouwer en die orentrijen ben ik hartstikke creatief. Dus ja, daar komt vast wel een mooi nieuwe plan uit. Martin Hendricks, de eigenaar van het reuzenrad. Ja. Dan benaderen ze u en dan zegt u ja? Ja, ik zeg altijd ja. Hè. Als iemand komt met goede ideeën, dan ben ik altijd voor te porren. Dus vandaar dat we nu hier in Drachten staan op de markt. En waar komt het rad vandaan? Waar die hiervoor gestaan heeft, wij komen nu uit Breda. Daar heeft het 2 maanden gestaan als restaurant. Als restaurant, draaiend restaurant? Als draaiend restaurant, klopt ja. Het smakenrad. Het staat nu nog een reuzenrad van ons in Den Bosch. Ook als smakenrad. Dus, Wanneer hebben jullie hem uit Breda weggehaald en hier naartoe? Maandag hebben we afgebroken in Breda. Toen zijn we hier maandagavond rond 11 uur gearriveerd. Hebben we de trailers nog even op de plek gezet. En gisteren en vandaag hebben we alles weer in elkaar gezet. Ja. En hij draait nu dus, dat is vrij vlot opgebouwd voor zo'n 50 meter hoge reuzenrad, of niet? Ja, het ging redelijk snel. We hadden lekker weer erbij, dus iedereen had er zin in. Dus het stond eigenlijk zo weer. Nou ja, mensen kunnen dus gewoon een ritje boeken en erin en verder geen problemen mee, denk ik. Ook niet met coronamaatregelen, wel? Nee, die kunnen we hier goed hanteren natuurlijk. Hè. Iedereen heeft zijn eigen gondel, 1,5 meter kunnen we hanteren in de wachtrij, dus dat is allemaal geen probleem. Verwacht je ervan? Nou, als ik het zo bekijk is er een hoop animo, dus ik denk dat voor de ondernemersvereniging hier wel een succes gaat worden zo. Iedereen is positief dus, en blij dat er weer wat gaat gebeuren hè, na zo'n lange tijd. Zijn de reacties sowieso wel positief op reuzenrad? Ja, iedereen hartstikke leuk, dus iedereen vindt het leuk dat er wat te doen is. Een hoop bekijkers, mensen met de opbouw, dus ik verwacht dat er wel een hoop animo voor is. En veiligheid boven alles? Veiligheid boven alles, we controleren alles van boven naar beneden, dus daar hoeft niemand zich zorgen over te maken.